Voor sommige dieren is de stad een ideale habitat, maar er zijn ook dieren die er niet thuis horen en die een bedreiging vormen voor anderen. Dus wat wordt er in een stad gedaan aan exotische diersoorten? Brussel heeft heel wat invasieve diersoorten. Bijvoorbeeld de Canadese ganzen in onze vijvers, maar ook de Chinese wolhandkrab in ons kanaal of de Siberische grondeekhoorns in het Soniënwoud. Deze diersoorten kunnen ons ecologisch systeem in de war brengen, omdat ze soms dominanter zijn dan onze inheemse diersoorten. En dat kan zorgen voor ecologische verarming. Het is uiteraard verboden om bepaalde diersoorten te verkopen of onbewust los te laten in de natuur. Maar sommige soorten komen hier op een andere manier terecht, bijvoorbeeld door buitenlands transport. Milieuorganisaties stellen dan lijsten op met die bedreigende soorten, om ze op te speuren, te vangen en te bestrijden. En vaak moeten ze snel ingrijpen, want het kan ook snel uit de hand lopen. En het beste Brusselse voorbeeld daarvan zijn de halsbandparkieten. De eerste onder hen ontsnapte in de jaren 70 uit het Meliepark in Laken. Maar ondertussen zijn ze al met meer dan 15.000. En hoewel ze een bedreiging vormen voor andere vogels, krijgen ze de populaties niet meer in toom en zijn ze een deel geworden van het Brussels straatbeeld. Er bestaan dus lijsten van exotische dieren die moeten worden uitgeroeid, want ze vormen een bedreiging voor inheemse soorten. En als ze dat niet snel doen, dan kan het uit de hand lopen. En heb jij nog een vraag over Brussel? Stel ze dan op brussel.be en dan ga ik misschien voor jou op zoek naar het antwoord.